Goeie. Is dit het Niefelhonk? Dit is het Niefelhonk, ja, dat klopt. En wat doe je in het Niefelhonk? Dit is een modevakskwallen en je bent lesjong vaak costumière. Zij doet het vak coupeuse lingerie. En die komt is proportie, die doet coupeuse vak. Ja, wij zijn nou bezig met mensen die een uitwieking hebben. Bijvoorbeeld als ze wat een ballerij hebben. Dan kan je het patroon aanpassen, zodat dat mooi aansluit. We zijn nou examenopdrachten aan het oefenen. En ik ben correct bezig met een heeg borstbeen. Dus dan moeten we iets aanpassen in het basispatroon, zodat dat er mooi in past. En hoe ben je meer bedarren? Nou, ik ben nog 4 hier bezig bij Hetschen. En volgens mij heb ik dit ooit gevonden terug internet. Ik begon te googlen voor een modevakschool hier in Friesland. Ik ken hobby of professioneel, ja. Wat ben je ambities? Mijn ambities? Ja, ik wil gewoon heel soort leren. En ik hoop ook dat later dan ik professioneel kan gebruiken. Ik dacht coupeuse lingerie. Maar dit is ook voor mij al een nij. Een nij is kwaal hier, dus het is al een nij. Maar ik ben bezig met een broekje te tekenen. Een sexy broekje? Nou, nee, dit is nog net zo hele sexy. Oh. Nee, het is een heel degelijk broekje, maar ja, daar begin ik mee. Nou, het is eigenlijk voornamelijk van mezelf. Het is wel dat ik ook alles kleren heb, ook ik wat van mensen op maatje ken. Maar in eerste instantie van mezelf. Dat is wist wat dorst en waarom was het wat dorst en hoest wat dorst. Ik ben bezig met stoelbekleding. Ik ben net gestart. Ik ga stage lopen tot februari. Dus ik ben nog een half jaar hier. En wat wil je daarna gaan doen? Daarna verder met mijn opleiding. Ja. En welke opleiding is dat? Specialist modemaatkleding. En het is lekker prutsen. Dus ja. Precisiewerk. Ja, nou ja, het is maar net hoe precies je zelf bent. Maar ik ben wel heel precies. Dus alles 10 keer overnieuw. Dus dan, nou ja, ben je wel even bezig. En wat wordt het? Dit is ook een onderbroek, nog net niet tot je oksels. Dus, om te beginnen. En dan, dan worden ze vanzelf kleiner. Nou, zo, ja.